In Roermond is de eerste zelfstandige theorielocatie van het CBR geopend. De locatie aan Hamstraat 37, midden in het centrum, is gemakkelijk bereikbaar voor iedereen die een theorie-examen gaat afleggen. Kandidaten kunnen te voet vanaf het station en er is voldoende parkeergelegenheid in de omgeving. De opening werd verricht door burgemeester Jolande Hoogtanders, wethouder Dirk Fransen en CBR-directeur Jan-Jurgen Huizing. Met de komst van de nieuwe locatie vervangt Roermond de voormalig CBR-locatie in Maastricht, waar het huurcontract afliep. Door de scheiding van het theorie- en praktijkexamen krijgt Limburg nu een modern en centraal punt voor de eerste stop richting rijvaardigheid. Het CBR benadrukt dat bereikbaarheid voor kandidaten belangrijk is. De keuze voor hun plek op loopafstand van het station maakt het voor jongeren zonder rijbewijs mogelijk om zelfstandig hun examen af te leggen. De nieuwe theorielocatie in Roermond is hiermee niet alleen een logische vervolgstap in de landelijke huisvestigingsstrategie van de CBR, maar ook een toevoeging aan het examennetwerk in de regio. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Oonktime Roermond. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. Happy to serve you sinds 1926.